Ja, een hele goede middag. We gaan vandaag weer een nieuw wijndomein ontdekken en vandaag zijn we bij wijndomein Holset. Kirsten, een hele goede middag. Goedemiddag Xavier, leuk dat je hier bent. Ja, in Lemiers bij Vaals, waar we, ja, ik moet zeggen, ik was eerlijk verrast, want god, het is de laatste jaren enorm gegroeid en ontwikkeld hier. Hè? Zo was het niet 10 jaar geleden. Hè? Nee, dat klopt. 2007, toen kwamen Erik en Marjan hier naar het mooie dorpje Holset. Ja. De eigenaren van het huidige domein Holset. En ja, ze zagen dit prachtige oude boerderij. En dit hebben ze helemaal opgeknapt en verbouwd tot een mooie bed and breakfast. Was het meteen de bedoeling om er een wijndomein van te maken? Nee, dat was in eerste instantie niet. Ja, natuurlijk weten wij in 2007, Nederlandse wijnbouw. Het was nog helemaal niet zo bekend dat je ook hier echt goede wijnen kon maken. Maar ja, die druivenstokken stonden wel al heel mooi in het landschap op sommige plekken. En ja, dat stond ook hier, werd verondersteld dat het hier ook wel mooi zou staan. Ja. Dus zijn we samen met de Stand Beurskens zijn we hier wijngaarden gaan aanleggen. En in de loop der jaren eigenlijk, bij de ontwikkeling van het domein, werd eigenlijk geproefd dat die wijnen die hier vandaan kwamen heel goed waren als er mousserende wijn van gemaakt werd. Eigenlijk was het zo, de wijnstokken staan heel mooi in onze omgeving. De druiven die hier vandaan komen, daar maken we echt goede mousserende wijnen van. Ja. Die mousserende wijnen wil je natuurlijk ook proeven. Nou, als je die wijnen wilt proeven, dan heb je natuurlijk een horecavergunning nodig om die wijnen te laten proeven. Ja. En dat is een stukje bedrijfsontwikkeling wat de afgelopen 2 jaar heeft plaatsgevonden. Dat we die wijnen hier al kunnen laten proeven in de winkel. Gelukkig de horecazaken aan de overkant kunnen overnemen. Vroeger Lunchcafé Leons, een prachtig oud vakwerkhuis uit 1767. En daar ligt een horecavergunning op. En toen hadden ze iets van, nou, we laten dit pand voor wat het is. We gaan om onze wijnen in een breder kader te laten proeven en dat we echt met een stukje horeca aan de slag willen. Dat gaan we allemaal aan de overkant doen in het pand wat er ook voor bestemd is. En dat gaan we nu de komende jaren nog ontwikkelen. Je bent met wijn bezig, dus jij voelt je helemaal als een vis in het water. Ja, ik heb het geluk als Zuid-Limburgse en eigenlijk als meisje uit Gulpen. Ja. Dat ik eigenlijk met 16 jaar, toen ik 16 was, toen raakte ik gepassioneerd over het product wijn. Dat kwam omdat ik in een restaurant werkte en ik dacht, nou, wat is hier allemaal over te leren, dat vind ik echt geweldig. Een VWO afgemaakt, op diverse plekken gewerkt, de gastronomieopleiding gedaan bij Peter Klossen. En in de loop van die jaren is die passie voor wijn altijd gebleven. In 2012 ben ik deze bij Kirst begonnen, als wijnprofessional eigenlijk op de markt wijnproeverijen gaan geven, wijncursussen gaan geven in samenwerking met het Wijninstituut. En in 2016, toen die Limburgse wijncultuur nog meer opkwam, toen dacht ik van dit kun je niet meer missen, hier wil ik gewoon meer mee doen. En toen ben ik mij gaan verdiepen in de Limburgse wijncultuur en in 2017 bij domein Holset terechtgekomen. Wat is jouw rol nu op dit moment eigenlijk? Ja, mijn rol is dat ik officieel directeur ben van domein Holset. Dat houdt in totaliteit 11 hectare eigendom en verdeeld over een 3-tal bedrijven een wijnproductieplaats in Lemiers. Een domein met gastenkamers hier waar we nu staan en 6,5 hectare productie aan wijngaard. En een nieuw te ontwikkelen restaurant met logementen nog hier in Holset aan de overkant. Dit jaar natuurlijk een speciaal jaar om het zo maar te zeggen. Dat merken jullie ook helaas, neem ik aan? Ja, dat merk je wel natuurlijk. Normaal hadden we een hele mooie horecazaak waar wij de wijn aan konden leveren. Dat is nu natuurlijk dit jaar anders. Maar we zien wel natuurlijk een groei wat betreft de particuliere verkoop, de verkoop vanaf het domein. En al met al hebben wij daardoor niet te klagen over dit jaar. En we kijken natuurlijk altijd ook verder. Wij zien gewoon toekomst en ambitie voor de komende jaren. Ja. En daar gaan wij gewoon ook echt op inzetten. Dat we onze wijnen nog mooier, beter kunnen maken met de eigen kelder. Focus op de mousserende wijnen en authenticiteit creëren door het product volledig in eigen hand te krijgen. Dus het is nog niet zo zoals je nu in het nieuws hoort over de Franse champagnehuizen, dat die hun prijzen fors moeten gaan verlagen. Dat is hier in Limburg nog niet het geval? Nee, ja, ik denk dat de vraag naar onze Nederlandse wijnen alleen maar groter wordt. Nederlandse wijnen zijn gewoon hot, de kwaliteit wordt elk jaar beter. Er zijn steeds meer vakmensen mee bezig. Wijnboeren stellen zich steeds meer open om kennis met elkaar te delen. En er is gewoon heel veel ontwikkeling en dat is gewoon een hele positieve, heel positief. Kirsten, de feestdagen komen weer eraan. Daar hoort een bubbel, een mousserende wijn bij. Ja. Welke hebben jullie op dit moment in het assortiment?
Ja, op dit moment hebben we dus 4 mousserende wijnen in ons assortiment. De druivenrassen die bepalen dus de smaken van de wijn. En we hebben dus 4 verschillende smaken op dit moment. Heel klassiek hebben we mooi de Dame van Holset, gemaakt van 100% Chardonnay. Als je naar de frissere variant gaat, dan ga je naar de Brut van Holset. Onze een beetje outsider, omdat die gemaakt wordt van Johanniter en Cabernet Blanc. Fris fruitige stijl. Ja. We hebben de Prins in ons assortiment. Nou, dat is wel ook wel een hele mooie wijn voor de feestdagen, want die is echt wat steviger. En lekker bij plateautje Fruit de Mer. Een hele feestelijke mousserende wijn van Sauvignon Gris gemaakt. Doet zijn naam eer aan. De Prins is droog en elegant. 2 gram dosage, dus echt Brut natuur gevinifieerd. Ja. En ja, de laatste nieuwkomer bij ons, dat is de Dot. En die hebben we eenmalig nu geproduceerd, 1300 flessen. Dot van Holset ook in halfjes. Het Dotje van Holset. Ja. Waarom uniek? Het oogstjaar 2017 heeft ons hele goede Cabernet Blanc gegeven. En dat ras, dat is een hele lastige in Nederland. Maar in 2017 vonden we dus de kwaliteit zo goed dat we van deze wijn gemaakt hebben uit 80% Cabernet Blanc en 20% Johanniter. Dus die Cabernet Blanc is hier zo bepalend qua smaak. Ja. En dat is wel uniek voor een Nederlandse wijn. Mooie droge, volle wijn. Waar past die goed bij? Fris fruitig. Ja, ik zou het eigenlijk bij feestelijke cocktails doen in het begin van een menu. Ja. Dus als je een lekkere zalmcocktail maakt met een beetje limoen erbij, een beetje het frisse aanhaalt, maar ook het volle qua smaak, dan past dit goed. Maar ook bijvoorbeeld gerookte forel met mierikswortel, een beetje de bite, de pit aanhaalt, is hier ook lekker bij. En maar eenmalig, dus heel uniek. Heel uniek, eenmalig, ja.